hoop herrie gehad, hè? We zijn op Isla del Sol. Isla del Sol ligt in Lake Titicaca. Dit is de oorsprong van de Inca-cultuur, zegt men. Een dagje wandelen. En we zijn net met het bootje. We hebben gisteren naar Copacabana gegaan. Met de bus vanaf Coroico naar La Paz hier naartoe. Copacabana ligt hier aan het meer. Zo, een leuk hotelletje gezocht, lekker geslapen. Vandaag gaan we een dagje wandelen. Een beetje rondkijken. Titicaca ligt op 3820 meter hoogte. Mij niet voor te stellen, maar we zitten hier dus echt best wel hoog. We hebben net een fanfare gezien. Dat is wel grappig. Of ze dat nou speciaal voor ons doen. Of dat het een feestdag is. Geen idee. Er wat leuke plaatjes geschoten. Vanaf Isla del Sol in het Titicaca meer. Doei, ik ga even kaartjes kopen, want dat moet hier natuurlijk ook.